Wat een prachtige dag, Joet. Schitterend. Een blauwe lucht, de zinnen erbij, hier en daar een mooi waarwolkje, maar dat is het dan ik. En dat aan het begin van zo'n lang weekend. Wel, Joen en vannacht helder waar, dus Joen is nog zinnen. Vannacht een heldere nacht. We kennen de sterren zien. Nou ja, er is ik ons op mist of mistbanken en soms zelfs stichte mist. Dus de rekening mee houden in het verkeer. En vierde een koude nacht, ja. Vannacht zijn 5 graden op het Vesterloon, 8 of 9 graden op de Eiloon. En we hebben ons op voorstaande groen. Jawel, het kind nog heel tijd. En vierde, er is net volle wind. Morgen, ik een prachtige dag. Hemelveert brengt simmer. Waar de simmer zinnen, de simmer warmte. Want de temperaturen 18 en 22 graden binnen prima. Het is noffelijk waar een boete te wijzen. Voor alle activiteiten, voor alles wat boete georganiseerd wordt. En de wind net al te sterk, zwak of matig, komt uit Noord-Noordoost op zijn heegste krijfjouwer in het waardgebied. En dan zetten we terug naar de orendagen. Dan komen we vrijtje, sneeuwen. Dan zijn toch wel de 2 warmere dagen. Maar 21, 22 graden gemiddeld. Budget plakken misschien wel 23 graden op 24. De zinnen erbij, maar ik een matig en vrij krachtig of zelfs krachtige wind uit het noordoosten waai. En snel hebben we het op zo'n 19 graden, 19, 20 graden. Dan hebben we het nog altijd een droege dag. Begint tak een week komen de buien. We met de morgen maar weer even in het waarsje.